In deze film laat ik zien hoe we deze foto voorzien van allemaal kleine watermerkjes. En die kleine watermerkjes wil ik er eigenlijk allemaal op dezelfde manier overheen hebben. Om dat te doen kan ik het op twee manieren aanpakken. Ik kan de foto handmatig voorzien van allerlei kleine watermerkjes, maar dat is gewoon veel werk. Daar heb ik geen zin in, daar heb ik Photoshop niet voor gekocht. Ik heb het ook gekocht om het me makkelijk te maken. Dus ik zal je laten zien hoe we dat aan gaan pakken. Om te beginnen ga ik even kijken naar hoe groot dit document is. En dat doe ik via de afbeeldingsgrootte. Dat vind je hierboven bij afbeelding en dan daarop afbeeldingsgrootte. En er staat 2200 pixels breed en bijna 1500 pixels hoog. Nu gaat het dus over hoeveel watermerkjes wil ik erop hebben. Stel dat je zegt van nou, ik wil uh, bijvoorbeeld 10 watermerken erop hebben. Dat is wel veel. La laten we gewoon voor 5 gaan. Nog even terug naar de afbeeldingsgrootte. Ctrl-Alt-I is de sneltoets. Maar die 2200 die deel je dus door 5. En dat is 440. Rond het een beetje af, zeg 400. Ik ga dus een nieuw document aanmaken via hierboven bestand, nieuw. En ik kies als breedte dus 400, hoogte ook 400. Resolutie mag op 72 pixels per inch blijven staan. En mijn watermerk wordt wit, dus ik maak de achtergrondkleur even zwart. Dat is makkelijker met werken. En dan heb ik dus dit zwarte vierkant. Hier ga ik mijn watermerk in maken. Ik maak gewoon een heel eenvoudig watermerk met het tekstgereedschap. Fotojeroen.nl. Met Ctrl A selecteer ik de hele tekst en ik maak deze een stukje kleiner. Ik maak hem ongeveer bij benadering half zo breed als dat het vierkant breed is. Deze tekst ga ik mooi uitlijnen. Dat doe ik via het verplaatsgereedschap en ik selecteer alles met Ctrl A. En je ziet dan dat je hierboven de tools erbij krijgt om het uit te lijnen. En dat doe ik hier in het midden en daar in het midden. In principe is dit goed genoeg. Nu ga ik hier een patroon van maken. En dat doe ik allereerst door de achtergrond weg te gooien zodat het transparant wordt. Om de achtergrond weg te gooien, dat gaat nu niet, er staat een slotje bij. Nou, Je klikt eenvoudig op het slotje en je gooit de laag gewoon naar de prullenbak. Ik zie nu dus mijn watermerk op een transparante achtergrond. En omdat het watermerk wit is, valt het niet echt helemaal op. Maar dit is waar ik mee ga werken. Ik ga hier een patroon van maken. Dat doe ik hierboven bij Bewerken en dan zeg ik daar Patroon definiëren. En ik noem dat patroon een watermerk. Ik klik vervolgens op OK en nu heb ik dit in feite niet meer nodig. Ga ik naar de foto waar ik het op wil hebben. Om je patronen te zien, stel dat je er meerdere hebt gemaakt. Kun je hier bij venster kijken bij patronen en dan zie je hem daaronder bij staan. Je ziet de inhoud van het patroon en niet de naam die erbij staat. Eventueel kun je hierboven nog op de streepjes klikken en dan kun je zeggen van laat mij alleen de tekst zien en dan staat de naam van het patroon erbij. Om een patroon over de foto te leggen maak ik gebruik van een aanpassingslaag. Dat vind je hieronder bij het zwart witte bolletje. En ik kies dan hierboven voor patroon. Hij komt met een patroonvulling aan en je moet dan hier uit het pull-down menu kiezen voor jouw watermerk. En je ziet, het staat er meteen bij. Eventueel kun je de hoek nog een klein beetje aanpassen. En de grootte, mocht die niet helemaal bevallen, laat ik hem gewoon zo houden. En ik druk op OK. Nu ligt dit er wel wat dik bovenop, dus ik ga ook nog een klein beetje de dekking verlagen. En voor de aardigheid wil ik eigenlijk nog een klein beetje de schaal aanpassen dat ik hem vaker zie. Dus ik dubbelklik nog een keer op het patroon zelf van de laag, kom ik terug bij de patroonvulling, maak ik de schaal gewoon wat kleiner. Zeg dat we 120% maken en zet de hoek gewoon even netjes op 30 graden, nu rood als ik ben. En je drukt op oké. OK. En op deze manier heb ik dus heel mijn foto voorzien van een patroon met watermerken zonder dat het me al te veel moeite heeft gekost. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!